Oh, Gaia, nou moet ik... Dat we met hoe de hikken heen. Oh, Gaia, maar je nou de Ja, hekken hoe hebben. de hikken. 2 rondjes. Ja. Oké, let's go. Ja. Ja. Waar ben die vrouw hier? Dit is mijn vis. En dat wordt... Dit is zakensim. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ja, daar had je een bakker. Boerfamke van u is Jolieke. Hoi, vrouwje. Hoi. Hoe gaat het? Goed. Waar had ik won? Ja. Ja, vliegt de piraat bij jaren eruit? Ja. Spannend, hè? Hey, die piraat lijkt nog een beetje op die jaren. Die had ik een bandaan op. Ja. En zakenbord. Maar Cornelis is het boerjonkje. Ah, jongens. En Ilda zit in een zonbak. Ah, Wiefke. Nou, en ik had smoordruk om met de fruitclip. Dus ik ga heel wat achterstallig wask. Wat nog opvouwd worden moet. Alles is er wel waskin en alles hangt nog mooi op trek. Maar ja, wat ik even weer opvouwd. Dus ik zal even een wask opvouwen. Van jou het op de planning. Nou, de Ben had vakantie. En een collegaatje van mij die zei van... Hey, ik ga Frieske dumpjes maken. En die wien super lekker. Dus ik ga eens op de planning om vanmiddag een Frieske dumpjes te maken. Maar dan maak ik nog even wat spul op, Helly. Dus even zien hoe het al je komt. Ik ga nou een hart vol bij natuurlijk. En er maakt mij heer komen en biks voor de besten. Dus dat wil ik eigenlijk even doen. En voor de rest gewoon lekker genieten van deze vakantiedag. Zinnig waar, prachtig mooi. En genieten van de jeugd om je heen. Dus het wordt een hele mooie dag. En ik neem je met mij via die net te abonneren en te liken. Ik zal ontwask opvouwen. Nou, vrouwje, zet hem op. Ik ben benieuwd waar het binnen gaat. Tante met een voorspelling doen. Ik voorspel dat Jolieke winnen gaat. Oké. En als tante verliest, als tante net niet goed had, wat gebeurt Dan er? maak ik 2 rondjes om het hoes heen rennen. Ja, goeie deal. Goeie deal. Door. Dus eigenlijk, als je het dan verzwart je dat dienst is terug. Ah, hier. Oh, hier. Wat ik het nou ha. Ik vind het echt super. Ik hoop dat ze winst. Ja, ik hoop het echt. Dus je mag me even helpen. Ja. Moet ik hem hier doen? Nee, ik denk dat dit hem is, maar ik doe het gewoon. Ja, maar doe maar even zien welke Lukt het het is. wel? Doe maar zien welke het is, dan laten we erin stekken. En druk. En druk. Huh? Hoe kan dit? Wacht. Nee, oké. Ik stek in je. Doe gewoon in je. Dat eerlijk. Oh, ik heb echt het gevoel dat dat een wie. Ik heb hem altijd wel verliezen. Oh, ik moest hem verliezen. Oh nee, ik had nog steeds net We hebben nog een dwang. Even, doe maar stuk. Ja? Zal ik even zitten hierna? Ja of nee? Oh jee. Door. Onder. Yes. Oh. Ja. Oh nee! Hoe is die Zo het hoes. En de camera mij. Was er achter me hoor? Ja. Oh, Nee. oh, ik moet zelf. Ja, want ik heb net 2 rondjes erin. Ik zal even Ilda nog in de stoel zetten. Zo, Deze leuk. check eens de dit zo in Hilda. Oh Gaia, nou moet ik... Dat we met hoe de hikken heen. Oh Gaia, maar je nou de Ja, hekken hoe hebben. de hikken. 2 rondjes. Ja. Oké, let's go. Mooi kleer, maar wat heb ik nou weer bedacht? Hallo! Nog een rondje. Maar ik hier heen, hè? Ja. Teer op, mijn voet met de ballons. Hey, ik ben net zo lief nog. Ik weet het tante moeilijk. Ja, ik ben je achtje meer. Nou, nog hier. Ja. Nog hier. Oh no. Even rustig in. Wat verdikke. 2 keer gewoon hikken. Oeh. Ja. Ja. Waar ben die vrouw hier? Wat verdikke, ik je maar rennen. Ja. Ach, heb je het verstappen nou, ik mooi, hè? Ik had hellen, jongens. Nou, ik ga... Ja, kom maar. Ik ga 2 maanden kleer. Ik ben op een held. Eerst maar eens even een pauze. Ik dacht even een ijsje. Heel lekker een ijsje? Handje? Hier is waar. Oh, ja, daar best al. Kom maar. Ga je me zin in een ijsje? Ja! Dacht ik. Een trucje. Laat me eens even zien. Ja. Oh, wauw. Super.
Ik wil deze. Ik wil deze. Ik zal hier even op. Oh, komt er al aan. Was lekker een ijskweel dan? Zie ik je maar in uit. Nou, lekker ijsje eten, jongens. Zal ik weer verder met de wask? Afstiekem met nog een ijsje eten. Ik denk het wel. Nou, de ben Samuel een boertje boeten. Het is prachtig waar. Rolf Jan is nog even kaam. Dus ik ga het huis vol ben. Dus naar de winkel slagen duurt net meer. Dus maar we nog een keer maar een Frieske Dunkers meidje. Ik sla al even wat alles bedenken om mijn jeugd te doen. Maar dan hoek ik er in ieder geval net meer op uit. Eerder koest even. Vrouw die zit op de trampoline, want gymnastiekje. Ja, ik zet de tafel in opruimen en dan ik heb lekker boeten zitten. Later. Oké, jongens, we gaan geen Frieske Dunkers meidje. Want tante Tiff had hier om mijn zoveel bandjes naar de winkel. En ik heb net al het spul, dus dat doen we nog een keer. Maar ik heb wat leuk bedacht. Check dit. Je hebt hier een heel mooi leervisje, hè? Ja, maar je bent boos. Oh, doe de andere kant eens beet. Ja, die kan Iep Je en bent dan... boos. Tada! En dan is het een orenvis. Ja, ze er al die lietse visjes op. Zoiets maak je hem echt, meidje. Maar mijn eerste papier vouwen. Broek dit maar een beetje als voorbeeld. Hoe vouwen dan? Met hem help je. Zie je maar een leuke kleur uit. Vis, roze. Wil dat hier? Blauw. Vis. Blauw. Doe maar eerst in het midden een vouw. Doe ik het dubbel vouwen. Zo? Helemaal dubbel. Ja, helemaal naar die kant. Ja. Zie je, hij dan. Ja, dan vouwen we hier. Draaien we weer door de kap. En dan vouwen we de hoekjes naar de midden rond. Zo. Zo is die. Daar. Hoe het opvouwen, dat vouwen goed is. Ja. Als je haast moet was een plek omdraaien. Zo. Vouw die daar. En bij de achterkant ook, ja. En dan vouw die extra. Naar het randje. Maar druk ik het zo op. Ja. Ja, haha. Top. En dan vouw je de onderkant zo dichtje. Dan hebben we wel een lietsbladje. Zo is dit? Hou dit maar een beetje als voorbeeld. En ik heb zelf de strepen zo, dan smaakt nog geen kleur. Ja. Ik heb een idee. En dat is? Een cadeautje en dan... Dit is de deksel en dan Iep en dan komt er iets uit. Nou, maar ja, dat is heel leuk. Ja. Maar je hebt verschillende kleurtjes. Ik zal eerst de vorm in kleur en dan kan ze hem dan wel inkleuren. Dat is het handigst. Maar die helpen wel wel, dus zelf verwerken. Ik probeer dus eerst zelf. Best. En dan komt zien druk uit de top. En zien fan. Nou, die moet ik mooi zweren zetten. Dan kan ze zelf weer eruit tekenen net. Een eitje erin en een mooie kant. Wat het zaadje? Maar zelf weer. Dus dat is zelf denken we mooi vies. Oh, dan maak je een groot cadeau. En ja, dan maak ik 2 cadeautjes. Het lief is maar toch wat er meespeelt. Maar dit is de moeder. Wel een heel grappige vis. Oh, nou, een fan natuurlijk. Ja. Dat is de belangrijkste fan, hè? Nou, hij Ja, bijt die ons zijn aan. boven wie ik echt vergeten. Oh, die wordt direct nog weer, ja. Nou, maar dan dit kleer ga ik in mijn iep vouwen, dan maar mijn zwaring dat er weer klopt. Dan zit er even niks. Dan maken we weer onder een maatje. Oh, nou mag Oh, ik wat nog... mooi dan. Net. Zo, dan gaat ze tussenjes maar nog tekenen. Dan scherpe tussen. Is toch wat tekenen. Maak ze met 2 scherpe tussen. Zo? Hoe maak je de fjouwen? Dat maak ik. Dan maak je de fjouwen. Ja, hier hè, onderkant. En dan gaat ze moeilijk goed hier zakken. En dan was ze hem nog weer helemaal intekenen. Dus meer stipjes en meer streepjes. Hier? Hier de stripjes, streepjes en de stripjes. Welke was dat lief? Was dat een kleur, hè? Streep. Super cool. De haai. Zo, hier bij de cadeautjes al hier. Dan is het eerst een lieds cadeautje, dan wordt het een heel grut cadeautje. En dan komt er een Zie, deze die had een ballonvest. Oh, geweldig. Mooi hè, jongens. Mijn monsieur, vrolijk. Mijn monsieur is zo vrolijk. Nou jongens, hij is zo goed als kleer. We laten hem even het eindresultaat zaken. Hou doe eens beet. Dit is mijn vis. Kom eens maar terug hoor. Ja, hier ben ik. Ja. En dat wordt. Dit is zakensim. En dan wordt het... Zie daar pakken. Die. Extra je visjes.
Deze rollen we aan zien. De haai. 1, 2. Ja, zie maar eens op de tafel. Dat is op het bed. Zo. Wauw, cool. Jolika had een cadeautje. Oh, maar een beerke. En Jara had 2 cadeautjes. Wow. Regen. Oh, geweldig. Machtig. En ik ga het aanmaken. Oh, lukt me die even zien. Oh, die was eerst een goed fout. Even, ik wacht even. Ik draai me even om. Ja? Oh, echt een visje. Ja! Nou, zak is dus heel simpel. Maar gewoon wat papier en stiften. Een beetje vouwen. Heel simpel. Een heel leuke beetje knutselen. De jongens die gaan even in de chill. En wie als vrouwjes zijn, die gaan even op een golfkar naar Wolters om heer en biks voor de beestjes, want dat is haast op. En de vrouwen wonen blijven mij, dus dat vind ik wel gezellig. Dus we gaan samen op een golfkar, hè? Ja. Heel doe ik mij? Op een golfkar? Ja? Even een dame zeggen. Ga je rust. Even chillen. Stiert het er wel? Ja. Mooi. Oh, je ziet je het heger op. Mooi plakje. Dus je neemt wat eten opheljen. En we mochten van tante gaan stingen. Stingen gaan. Dank je. Naar het volgende. Oké, ik ga een beetje hierop leunen. Zij is dus uitzicht nou. Nee, kom maar zitten. Dan kan je een beetje flatteren. Ik doe net zo snel dat je hem stenen. Dus... Ah, buurjan! Schrok je hem ook zo op? Ja. Ik boor maar weer samen schrik. A few moments later. Nou, we zijn bepakt en bezakt. Hier en Bix. En we gaan weer op naar huis. Wie moet het voor maar bij de beestjes brengen, denk jongens? Ik heb ze wel even voeren. We zijn in het theatertuin. En hier achterin... Nou was het al wel uit. Ja. Wat lijkt er? Hier. Ja. En dat is Gestromastrieën. Gestromastrieën. Oké. Kijkjes en de geitjes die erin Ik klopt. denk dat ze wel krijgen, jongens. Ja. Een goeie frietje. Ahoy. Ze stek je vinger op. Heel koud. Heel koud. Het is maar hooi. Hi. Kijkjes. Ja, maar een geitje. Zie je wat erin dan? Nee. Je moet er een gatje in. Zo. Goed zo. Nou, alle beesten hebben we versioen van eten. Alles eerder weer. We gaan een hele leuke knutsel met je hoorn. Frieske Dunkers wordt nog een keer. Hindert niks. Dit weer echt mooi. Het is prachtig waar. Dus maar we eigenlijk boeten. Dus we gaan nog lekker van boeten genieten. Ik zou zeggen, voel het nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. En een vlog.